Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. Regering stelt crisisteam in gevolgen Midden-Oosten conflict op te vangen. De regering heeft een crisisteam ingesteld om de gevolgen van internationale ontwikkelingen, met name het conflict in het Midden-Oosten, op te vangen. Dat heeft president Jennifer Simons woensdag 18 maart 2026 bekendgemaakt. Volgens het staatshoofd zijn de eerste effecten van het conflict al merkbaar door snel stijgende olieprijzen. Om de impact op de economie en de samenleving te beperken, is een team samengesteld van ministers en adviseurs. Het is van groot belang dat we in elke fase van deze wereldcrisis de negatieve effecten op onze economie en ons volk beperken, aldus de president. In een eerste fase heeft de regering besloten geplande toelagen versneld uit te keren. Daarnaast wordt met het ministerie